Goedenavond, u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag, zaterdag 17 oktober. Bij de Oesterdam is vanmorgen rond 9 uur een dode man gevonden. Het lichaam werd aan de Bergse diepkant van de dam gevonden, ter hoogte van het vakantiepark. De politie kan nog niks zeggen over de oorzaak van het overlijden, maar sluit niets uit. Een groot aantal technisch en tactisch rechercheurs kwam ter plekke om onderzoek te doen. Er werden ook een politieboot en helikopter ingezet. Sinds het coronatestbeleid in juni werd verruimd zijn er op één dag nog nooit zoveel nieuwe besmettingen bijgekomen als vandaag. Tot vanmorgen zijn er namelijk 89 nieuwe besmettingen gemeld. Vrijdag waren dat er nog 76 en donderdag 73. Er is in de afgelopen 24 uur ook een Zeeuw in het ziekenhuis opgenomen met corona en een inwoner van Tolen is overleden aan de gevolgen van het virus. De Zeeuwse ziekenhuizen zijn nog niet hersteld van de eerste coronagolf en draaien daarom ook nog niet op de volle 100% van de capaciteit. Zeeland is vooralsnog de enige regio in Nederland waar de ziekenhuiszorg nog niet moet worden afgeschaald. Maar dat geeft volgens Ziekenhuis Zorgzaam hier in Terneuzen juist een vertekend beeld. Alsof er hier helemaal niks aan de hand zou zijn. Maar in werkelijkheid zijn de ziekenhuizen in Zeeland nog druk bezig met herstellen en het wegwerken van de wachtlijsten die zijn ontstaan in de eerste coronagolf dit voorjaar. Zo zit Zorgzaam nog maar op 90% van de capaciteit in vergelijking met een normale coronaloze situatie. Wat ook niet hielp bij het opschalen zijn de coronamaatregelen waar rekening mee moest worden gehouden. Zo kunnen er in de wachtkamers minder mensen terecht, wat weer gevolgen heeft voor het aantal consulten die per uur kunnen worden afgehandeld. Ziekenhuis Zorgzaam verwacht het nog een week of 2 vol te kunnen houden zonder verder af te moeten schalen. Maar dat zeggen ze wel met een paar flinke slagen om de arm, omdat de situatie ineens om kan slaan. Ziekenhuis ADRZ daarentegen bekijkt de situatie van dag tot dag. Ik vind Ramses Shaffi met Elisabeth List. Te zien, iedereen is van de wereld. De Booms en Ramses Shaffi, Elisabeth List, die is heel bekend, ja. Het is allemaal Boudewijn de Groot avond. Dan pak ik Boudewijn de Groot avond. Iedereen heeft zo zijn eigen favoriete Nederlandstalige nummer, maar in de lage landenlijst staat Comme il faut met Ruimtevaarder weer op nummer 1. De lijst, gekozen door het publiek, werd vandaag uitgezonden op de radio bij L1, Omroep Brabant, Omroep Zeeland en de VRT. Voor de Nederlandse regionale omroepen gebeurde dat in de studio van Omroep Brabant. Amsterdam van Chris de Bruyne eindigde dit jaar op een tweede plek, gevolgd door Pastorale van Ramses Shaffi en Liesbeth List. Familie van werknemers van De Stog in Middelburg willen een onafhankelijk onderzoek naar het openhouden van de lunchroom en cadeauwinkel. Zorggroep Ceralo gaat de dagbesteding sluiten omdat die volgens hen niet rendabel is. Familie van de cliënten zijn het er niet mee eens. De Stog komt €60.000 per jaar tekort. Dat lijkt misschien veel, maar deze cliënten die brengen geld mee. Eén cliënt brengt €20.000 mee. Nou ja, geen één bedrijfje in Nederland die heeft dat. De Stog die heeft dat. En daarom denken wij, als je 3 cliënten meer in dienst neemt, dan ben je er dus eigenlijk al. Volgens Ceralo kunnen er niet meer cliënten werken in De Stog omdat het daar te klein voor is. De broer van Josephine, Joost, werkt al 8 jaar bij De Stog. Wanneer de sluiting doorgaat, moet hij naar een andere plek. Ik vind het zo leuk om hier te werken, omdat ik blijven bij De Stog blijven werken. Samen met familie starten ze een handtekeningenactie die al ruim 2000 keer is ondertekend. Ze proberen nu met een onafhankelijk onderzoek te kijken of De Stog rendabel is. Ik wil dat er iemand, of dat nou de gemeente is of een andere instantie, dat die gewoon eens gaat kijken, klopt het nou eigenlijk wel waar het geld van Ceralo naartoe gaat? Deze mensen die brengen geld mee. Wordt dat besteed aan nieuwe laptops? Wordt het besteed aan weer een manager aannemen? Het moet hier naartoe gaan. Er is een gesprek geweest tussen beide partijen, maar dat heeft niets opgeleverd. Als Ceralo de beslissing niet terugdraait, dan worden Joost en zijn collega's binnenkort overgeplaatst. Ondanks dat de amateursportwereld in een lockdown zit, mag er nog wel gesport worden. Zoals hier bij de jeugd van rugbyclub Oemomenu. Sporters onder de 18 jaar mogen nog het veld op. Bijvoorbeeld om onderling een wedstrijd te spelen. Tot tevredenheid van de jeugd van voetbalvereniging Kloetingen. Ik ben blij dat we nog mogen voetballen. Anders zit ik thuis nu gewoon een beetje. En ik ben gewoon tevreden dat we nog onderling mogen voetballen met elkaar. Het is altijd leuk, gewoon lekker potje voetballen. Het is nu niet de competitie natuurlijk, het is wel wat anders. Maar nog steeds wel gewoon de lol die je erin hebt. De jeugd moet gewoon hele dagen verplichtingen op school, thuis. En het is ook voor de jeugd gewoon een uitlaatklep. En sowieso sportief bezig zijn, bewegen is altijd goed uiteraard.
De enige volwassenen die nog bij een vereniging kunnen sporten zijn tennissers. Doordat zij de afstand van 1,5 meter goed kunnen aanhouden, hebben ze een uitzonderingspositie gekregen. Er was zeker sprake van opluchting, echt waar. En ook deze week zijn er toch weer veel mensen zijn er naar de tennisbaan gekomen om hun geliefde spelletje te beoefenen. Mijn vrouw die was er ook blij mee dat ik weer naar buiten kon, zeg maar. Als het niet zou kunnen, dan zou ik echt heel erg missen. Echt waar. Er waren vandaag wolkenvelden die lange tijd de overhand hadden. Dit was in Veere vandaag. En de zon die probeerde er wel af en toe door te breken, maar dat lukte vandaag niet echt enthousiast. Het was trouwens ook vandaag bijna windstil en erg rustig. Vanavond en vannacht zijn er wolkenvelden en ook enkele opklaringen, waarbij het rustig blijft met een zwakke zuidwestelijke wind en de temperaturen gaan zakken naar ongeveer 9 of 10 graden vlak aan zee, tot 3 of 4 graden meer landinwaarts en daar kan misschien ook wat nevel of een enkele mistbank ontstaan. Morgen hebben we kans op een enkele lokale bui, maar ook lange droge perioden en wolkenvelden, af en toe zon en een zwakke wind uit het noordwesten. De maximumtemperaturen komen morgen te liggen rond 13 of 14 graden. Maandag volgt met een vrij zonnige, droge dag, wat meer wind en een maximumtemperatuur van 13 graden. Dinsdag verloopt regenachtig en woensdag is dan weer vrij zonnig, met dan wel een hogere temperatuur rond 17 graden. En tot zover. Hierna ben ik bij u terug met Zeeland de Week. Dus graag tot zo en anders nog een fijne avond.